Hey, leuk dat je kijkt naar de serie Die Andere Vrouw. Ik ben Dianne Slijpen en ik ga op bezoek bij creatieve, ondernemende en inspirerende Limburgse vrouwen. Wie zijn ze, wat doen ze en wat kan ik van hen leren? Vandaag zijn het kunstenaressen Jascha Lichtelijn en Regie Breine de Bruin. Ontzettend leuk dat ik hier mag zijn. Enorm mooi wat ik om me heen zie. We beginnen met korte keuzes en die moet je zo snel mogelijk beantwoorden. Yes? We beginnen met Regie. Ja. Amsterdam of Ede? Ik wist dat die ging komen. En die vind ik zo moeilijk. Ik wil hem wel toelichten straks. Dadelijk, ja. Allee, Epe. Okay. Portret of landschap? Portret. In opdracht of vrij werken? Vrij werk. Jascha, thuis of reizen? Reizen. Een mural of een schilderij? Schilderij. Oh, wat een vraag. Mural. Oké. Een woonboot of een vakwerkhuisje? Woonboot. Oké. Nou, dankjewel. En inderdaad, we lichten deze strakjes nog even toe. Komen we nog op terug. Allereerst, waarom zitten we hier? Ja, omdat wij hier schilderen. Omdat dit onze onze werkruimte. Ja. Of tenminste, het is mijn moeders werkruimte eigenlijk. En ik mag af en toe ook eens. Nee, hier beleven we onze geluksmomentjes. Ja. Ja, lekker subliem en lekker kopje koffie. Alleen kunnen we niet borrelen omdat we dan weer moeten rijden. Maar voorheen schilderden we bij mijn moeder thuis. En dan gingen we sublime opdoen en een beetje borreltje drinken. En gekke dansjes tussendoor. Dat was wel heel leuk. Een moeder en een dochter, beide kunstenaressen. Hoe is dat gekomen? Ik was eigenlijk, mijn moeder die is eigenlijk altijd huisvrouw geweest. En voor de kinderen gezorgd. En ik was al... En gewerkt. En ik ging al best wel vroeg naar de kunstacademie, toen was ik 19. En toen ik 17 was, toen ging ik naar de kunstschool in Hasselt. Dus ik wist eigenlijk al meteen dat ik iets met kunst wilde gaan doen. En toen werd jij ziek. En 5 jaar geleden. Ja, en toen begon jij. Ja. Dus eigenlijk is het andersom dan dat het normaal gebeurt. Ja, dat is wel gek af en toe, ja. Vertel eens, wat is daar gek aan? Nou ja, omdat ik al wat langer in het vak zit, denk ik. En ik zeg niet dat ik heel zakelijk ben, maar ik ben wel een stuk zakelijker. En dat is wel gek om dan harder te zijn dan je eigen moeder af en toe. Dat is wel een beetje een struggle dingetje tussen ons. Ik heb altijd vol bewondering naar Jascha haar levensloop gekeken. En bij Jascha was het gewoon overduidelijk. Toen ze klein was en we zaten in een restaurant of zo, bierveeltjes, niks was veilig. Overal werd op getekend. Dus overduidelijk dat Jascha die kant op ging. En ik heb ook, toen de kinderen klein waren, dingen geschilderd op de ramen, op de peuterspeelzaal, dat soort dingen. En ook wel eens een schilderijtje thuis gemaakt. Dus ik wist wel dat ik dat kon. Maar ja, met 4 kinderen, groot huis, veel dieren, kom je er gewoon niet aan toe om nog eens lollig te gaan schilderen. Weet je, ik had wel andere dingen te doen. En daarna, 6 jaar geleden ben ik ziek geweest, heb ik borstkanker gehad. En gelukkig goed van genezen. Maar dat heeft me wel doen beseffen van, doe ook maar wat je leuk vindt. En dat vond ik gewoon heel leuk, maar nogmaals, geen tijd voor. Dus zo is dat geboren, zeg maar. Dus tijdens mijn chemo ben ik gaan schilderen. En dat gaf me ook gewoon heel veel rust. En dat gaf me ook een soort toekomstperspectief constant om naartoe te werken. Ho, wacht even. Dit interview zetten we voort in het theater. Samen met Regie, samen met Jascha, 17 maart om 7:30 in Parkstad Limburg Theaters. Aan de hand van hun lievelingsliedjes gaan we hun levensverhaal ontdekken en zullen zij ook natuurlijk de gemaakte keuzes toelichten. Zorg dat je erbij bent, koop je kaartjes hier beneden in de link en tot dan!